Praat maar in de kamer. Ja, als nog even vertelt, dan krijg je een truc van Douwe. Ja? Ja. Kom maar. Ik ben Pieter. Kom maar. Pieter toe. Pieter Walder. Dat kan wel, ik ken wel Fries. Hè? Ik ken wel Ja, Fries. maar dat is nooit filmpjes, is een heel veel verschillend. Ja, ik vond net op die YouTube. Weet je net maar waar, ik ken wel Fries. Nou, Ik ken het heel goed. Ik vond net van die films tegen, hè. Ik krijg was ik wel natuurlijk. ja hè? Ja, wel ja. Ja. Ik vind het heel leuk, maar ik wil net wat zeggen. Nee, ik was net bezig. Maar wat doe je dan? Ja, die zijn roerrennen. Ja. Ze rennen en zo. Ja. Ah, dat die het. Oké. Ja, dat is Now look inside the